Kolosser 2:12. Begroef met hem in de doop en wonen hier ook opgewekt worden zijn durch den Glauben der Gott seine Werkung, die hem van de doden opgewekt heeft. So, Gott seine Werkung, dat Gott durch den Herrn Jesus, und das alle ein, aber der Herr Jesus, noch uns so schwindes wie Glauben haben. So schwindes wie Worte Glauben haben, noch wir uns en tauft uns in Jesus Christus naam 2000 jaar terug. 2000 jaar terug, wie we met hem begroefd, met hem top opgestaan en ze stort zijn leerrecht met God. Dit waar we nog de waarheid van dit, waar we nog beleven, wenn das Scherper schwerlich wird in ihr Gleich, wird das Scherper auch abstehen. Aber so steht, hat Gott dort geschafft. Denn wir haben alle gesündigt und wir haben alle den Tod verdient. Du hast nicht einer von uns, der Jesus Christus als der einzige Mann, wird würdig wir von der Tod abstehen. Weil wir der Einzige, der können den Tod nehmen gehen und zurückkommen. So all die, die wir in uns sind, die worden ook gekomen met hem. Maar we zijn ook gekomen met hem en dat willen we nog beleven. So Hebräer kapitel 6 vers 2, dat is waar dit alle aanvangt. Dat redt van de leer van Deiten. Dit is deze ganze leer. Dit is niet op wat feiern, we worden einmeier. Deze ganze leer, dat is een van die dingen, dat is een aanvangsleer voor Christen. Dit is waar de grond zal gelegd. En dan vandoor gaan we wieder naar volkomenheid, sagt ik door in Hebräer kapitel 6, vers 1 en 2 en 3. So, de nächste doop is 1. Petrus 3:21. Ik geloof niet dat we voor een tijd aan, dit is de laatste. En dan het nächste Mal waar we ook nog een beetje topvoeten van de Ola, een beetje een erklärung haben von der Ola. Aber ich wollte het hier vandaag nog lezen en dan wollen we met dort sluiten. 1. Petrus 3, vers 18 vangt het aan, dat is 3:21, we reden net van doop. Wens ook Christus eenmaal voor de zinden geleden heeft. Wens ook Christus eenmaal voor de zinden geleden heeft, de gerechte voor ongerechte, dat hij ons kunnen Gott brengen, doodgemerkt im Fleisch, aber lebendig gemerkt im Geist. Dat redt van Jezus, hij wordt doodgemerkt im Fleisch, aber lebendig gemerkt im Geist. En wonen in diesem Geist, die ook gekomen is en heeft gepredigt te de Gäste in Gefängnis. 1. Petrus 3:20. Die moet niet glauben, als Gott zijn geduld luurt en Noah zijn deel, als de arke gebuut wordt, worden weinig, doordat 8 zeilen geraad worden durch Wuter. So Petrus redt hier 3 naar Noah zijn tijd, naar de tijd van de arke. Jezus weer doodgemerkt am Fleisch, zegt hij door, vers 18. Doodgemerkt im Fleisch, aber lebendig gemerkt mit dem Geist. Im Wohnen in das Geist, hij ook gegaan en heeft gepredigt tegen de Geest in Gefängnis. Der ist nach Hause von der Welt gegaan, heeft het Evangelium durchgepredigt, met Recht in het Old Testament. Abraham, Isaac, Jacob, Noah, Moses, die luiden alle voor deze gouden recht voor Jezus. Du hast niet